Goedenavond, dames en heren. Ik ben Filip Geubels en ik breng voor jullie vandaag mijn allereerste avondvullende programma, getiteld Droog. Dat ik al eens droog uit een hoek kan komen. Ik moet wel de gevoelige mensen in de zaal waarschuwen, want er zal emotie zijn. Als ook expliciet taalgebruik. En er zal wel eens een knipoog gegeven worden naar sommige minderheidsgroepen van onze maatschappij. Als er mensen zijn die tijdens de show zoiets hebben van, ik heb zoiets van, dit kan niet, geen enkel probleem, geef even een seintje, dan leggen we de show even stil en dan kun je rustig naar buiten gaan. Gelieve dit wel op een volwassen en serene manier te doen. Ik heb ook mijn gevoelens. Ik ben een beetje down. Zengels. Kan ik ook. Ik heb zo'n recensie gelezen over mij in de krant. Er stond in: Filip speelt een dom typetje met een traag, neuterig stemmetje. Dat is plezant, hè, als je echt zo zegt. Mogen ze al blij zijn dat ik geen wiet niet meer smoor heb. Komen er van die mensen naar mij? Hé, gaan zit je van op tv, hè? Dat zeg jij, hè? Ja, ik heb dat wel gezien. Ik zeg het tegen ons, Maria. Ik zeg, volgens mij zat die man op tv. Ze zegt, je ook, denk het ook. Anders moet hij eens vragen. Ik zeg, jawel, je ook, zal het eens vragen. Het is worst van op tv, hè? Ik zeg, ja, dat is zo. Hè. Ja, van Chris en Yves, hè? Dat vind je leuk, hè? De sfeer zit er ook in. Godverdikke, ik zei het al tegen mijn vrouw. Ik zeg, ik kan in de Orenburg optreden. Wat zegt ze? In de Orenburg? Ik zeg, ja, in de Orenburg. Ja, het is dvd-opname trouwens. Wat? Dvd-opname in de Orenburg? Ik zeg, ja, gewoon vertel even het optreden voor de mensen. Oh, waarom zegt ze? Dvd-opname in de Orenburg. Doe dat maar eens goed, zot. Dat de mensen er zitten dat ze denken van, oh, oh. Wat doet hem na? Ik heb dan deze hem toch gedaan.